Zodra politici en ambtenaren hun leenfiets hebben geparkeerd of hun stekkerwagen hebben ingeplucht en hier op het provinciehuis zijn, lijken ze wel te vergeten dat de keuzes die zij maken een impact hebben op Brabanders, zoals u. Bijvoorbeeld hun energietransitie naar meer windturbines, zonnevlaktes en boomverbranding. Dat zorgt niet alleen voor een hogere energierekening, het zorgt niet alleen voor een onbetrouwbaar energienet, maar het neemt ook een enorm beslag op onze kostbare ruimte die we dus niet hebben. Bijvoorbeeld hier in Moerdijk. Hier moet een enorm stopcontact komen voor de stroom die van de windturbines op zee komt. En wie is weer de pineut? De mensen in West-Brabant. En dat terwijl er een veel betere oplossing is. Een paar kilometer daar vandaan, in Geertruidenberg. Daar kunnen we 1, 2, misschien wel 3 kernreactoren bouwen. En die kunnen zo, hop, in het bestaande energienetwerk worden aangesloten. Dat is een veel betere oplossing.